Ons moet. Mannen, stel die mannen vandaag onze verantwoordelijkheid voor onze families. Elke man dat een ander man kent, maakt man, als hulle niet respecteert het. 1 miljoen man, vrijheid, mars, van ons, van onze grond, van onze instelling. Van die politieke partijen. Politieke partijen, zitten onze standigheden recht. Dit is jouw 50 combinatie. Hoofdentret. Hoofdentret, Geerland verklaar. Kallepres en Stras. Hoofdentret. Die ware aborigines van het land. Hoofdentret. Die ware aborigines van het land. De links, de lies en de politieke arrangement. De ignorance. Die in gedachten houdt.